Vandaag heb ik vastgesteld dat in mijn Office 365 een nieuwe knop is voorzien, namelijk dicteren. Ik klik hier op de pijltjestoets naar beneden, klik op Nederlands standaard en ik ga nu een tekst dicteren. Ik klik eerst op opnemen. Een nauwkeurige omschrijving van de opdracht is belangrijk. Nieuwe regel. Spijtig genoeg worden nog altijd veel standaardformules gebruikt. Nieuwe regel. In het verleden was dit vaker het geval en heeft dit geregeld voor problemen gezorgd. U ziet dat de opnamefunctie perfect werkt. Als u meer uitleg wenst over de functie dicteren, gaat u met de muis naar dicteren, klikt u eenmaal en ziet u hier meer informatie. Via deze helpfunctie vindt u meer toelichtingen, meer bepaald bijvoorbeeld hier uw documenten dicteren, documenten dicteren in Word en in Outlook en alle mogelijkheden die voorzien zijn.